na combinatie eta e con Suma wani kanta ki misani mina bitrobe Suma wani kanta ki misani mina bitrobe Asuma wani kamuye medibi mina bitrobe Suma wani kanta ki misani mina bitrobe So mi taki efi wani kanti chimilibi mina bitrobe nanga yuba Suma wani kanta ki misani mina bitrobe ¿Qué pasa? Wat gebeurt er met de internet? Odi baya, wat gebeurt er met de internet? Even kijken. Zo, mijn hoop dat ik jazz meer hè? Ai. Ik zie dat alles vast zit.
lekker. Sadedu, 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 sadedu. Sewani kirimi, sewani naimi, sewani boromi. Sadedu, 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 sadewani. Baka omen yari, dado yero ampari, mi de frede, ni de sani, sade kuku brokombe. Di de namo de frede, ni de sani, sade kuku kiribe. Ami de frede yoga, mi de frede bako, mi de frede de kudu de ba. So sani de, sani de frede. Me frede libi suma. So sani de, sani de frede. So sani de, sani de frede. Ami de frede yoga, mi de frede baku, mi de frede de sonde de pepa. So sani de frede. Hey, me frede libi suma. Yalu suma, sadedu, sadedu, sademe, sadedu, sadedu. Asana suso muju muju wele de wele de na libi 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 na kombina se meta yeko lelo leko de meka sani de takanga uba na Ja, goedemiddag volgers, goedemiddag. Hey, de man zei kooit corona nga niet keer. Voorzichtig te papa siara. Huh? Mino kara ne de sabi. De pakiraf me ka foto. De go onderzoek naar die keer. Goedemiddag volgers. Goedemiddag buitenland. Wie Sranan? Wie Switi Sranan? Wie Lobie Sranan? Ai, natuurlijk gima krakti tide baka. En dus ik kan doen een bijdragen. Ik kan een beetje bijdragen door een small cheer volgers. Huh? De eigen mati misa denk dat de manami mati de wan keer me. Maar in ieder geval, heren die van die keri komen, hoe kan dat document Jimmy? Onderzoek die keri. Ja. Volgers. Amsterdam, Nederland, Spanje. Ai, dat ben ik vergeten. Want dat is een trouwe volger van mij. Spanje en alle andere trouwe volgers hoor. Sranan man, Sranan uma, wie Sranan? Sepsa. Voor mij, wij volgen Sepsa. Trouwens, kree, trouwens, lafu. Maar we zien het duidelijk. Sepsa in een kondre. In een vorig programma. Dan ben ik takwasani over leiders. En ik ben aangesproken door zeker een vijftal van mijn volgers. En betekent dat ik voor op de item. Dan moet je de antwoord. Want de man vindt niet. Dat je bouter zou worden een valk leider. Of nog maar een boel leider. Als mijn arkimi. Mina tak Bouterse aan een boelleider. Bouterse heeft een deel gehad. En mijn onderbouwing de volgers misang. Er val me aan. Kom elkaar en vallen. Maar de man zorg me tak boy. No era para ifaya drape. Na moro boelleider zou abi. En zou chisi tangano. Laat me dit van zeggen. En allemaal af de eens na amiera. Allemaal af de eens. En daarom in Lobie. De volgers zijn pikken me. Dan ben ik die antwoord. Halima. Love you my dear. Huh? Kom tak e boom. Mina wan reforman. En mi volg bouta en mi mek studie bouta.
Minotaki tak Bouterse nou een takru leider of takru libisma. Maar Bouterse heeft steken laten vallen. Tak Bouterse doa anta sani ki mama Sranan ki wi Sranan met taketu ama muski zijn granife. Want if Bouterse no bode en wat takwa anta sani want arote awan libisma lek mija met du so takrusani dat wat bespreek so takrusani v mi. Want u loopt bespreek so takrusani v libisma. Bouterse nou een leider. Ja. Wat voor type leider dat mo liben je onvolgers. Tak Bouterse cha change kong in Sranan? Ja. Tak Bouterse cha eenheid kong in Sranan? Ja. Tak Bouterse mekwa losani? Ja. 45 jaar onafhankelijkheid. Dat je meka lijst op voor Bouterse. Nangan voor de regering dat je volgers mag bepalen. Smawek je 9, smawek je 8, smawek 10. Maar Bouterse potwa sani, je op chim chim chim. Dat is waar. Maar Bouterse apwa minpunt toe. En mi tegi walo NDP'ers dati. Mino sa kardening, want bepaalde man vetak de vrede te me kardening. Bouterse cha 80% eenheid kong. Dat heeft geen enkel politiek partij nog kunnen doen. Je ziet het nog steeds gebeuren. En is op een minister voor Financiën, die Chaprahas. En ik heb Bouterse ook gewaarschuwd voor die Chaprahas. Tak Bouterse nou een leider. En dan moet Dusanja Kondre 100% is. Maar Bouterse nou een libisma. En tes libisma begin manipuleer you. Lek van tu man de chaprasa dena santoki no de manipuleer. Mota herhal. Daar heeft Bouterse wel steken laten vallen. Dat moet hij goefa. Tene mai gwa Bouterse lek van de gwa santoki. Dat hij mij zo toe man sa een mening na kondre. Dus de mij saka de mij yeye. Te gwa Bouterse de mij chari gwa Bouterse. Dat de mij broko you na Bouterse. You lek leider, you lek papa kondre. Dat mi feni. De ma kong, kara ma kong. De takanga ma de confrontera ma. Dat die Bouterse nooit gedaan. En voor mijn katij mi per doen, dan met ik mijn woorden terug. Tak Bouterse koroko nanga kapitalisme, nanga da kapitalist, dat amek tak tide udena estihaja. En de semma dina regeren is baka. Diezelfde chaprahas zijn weer daar bij VAP en ABOP. Want ze zijn ineens VAP'er geworden. Ze zijn ineens weer ABOP'er geworden. Ze zijn ineens perceloer geworden. Ze zijn niet NPS geworden. En ga kijken, volgers. Ga onderzoeken. Ga kijken hoeveel NV's worden gemaakt. Ga kijken hoeveel stichtingen worden gemaakt. En door wie ze worden gemaakt. Het blijft diezelfde cirkel. En men blijft die dingen verdraaien en draaien.
Wanneer men niet voor ideologie kiest. En dat ben ik ook. De man zei was stembureau. De man heeft pakket die naar 100, 300 SRD of 500 SRD. De man geeft een trui naar een pet. De kapitalisten financieren apartheid. De mogen take the money. En de man toch take the money. Ano eenmaal, ano tweemaal, ano driemaal, ano viermaal, ano 10 maal, a 20 maal. Sranan sab dat hi. Te you take a pakket voor een politiek partij. Te you take a trui, want no one leden ja Sranan, ne pai lidmat. Dat je nou, mina lid voor een politiek partij. Me pot wan SRD, dus mi kan taki. 99% net doen. Dus jullie Sranan, jullie zeggen wat stembureau, de kapitalist. En dat gebeurt nu ook. Laat me zeggen dat niet gebeurt. Dus unulik Sranan. Sabi. Dus meneer Bouterse volgers, de kritische volgers, met de sabde nemoro, maar zo zijn met de 4 stuks. Voor de man, en ik heb de man tak mo piki ja. Met alle volgers sabi. Tak Bouterse doa toevallig boosani. Wat mi sab ete. Penetra parte mi no a carde ne want mi no a pode man nengo ina natuur moro wadem gwe dem gwe daarom unop taksan fu papala parte pot go ina natuur wana tranga we tranga de man alles als hij taki negatief of positief i truse go ina een cirkel van natuur. Liba sanja natuur. Me kan natuur schrijf reken af. Tap de fasi. Daarom de man zei voor gro, de tek money. Lukuf libi gezond. Lukuf libi nanga lobby libi. Dat is a shi. Dus volgers. Mino tak bouter sa naman takru-leider. Maar if abe de wan boe-leider tide, da uno bo de na shit tide tu. En dat de man se man, sa potu ina shit tide, de man da fe ya pe tu era. Maar dat is pa. Dus mi denk dat mi leg de man boe uit. Dat Bouterse heeft zijn verdiensten gehad. Hij heeft voor een aantal dingen gezorgd. Ja toch? Dat ook kan libilijk Sranan. Maar jouw aantal politieke partijen. Zij charungwe. En daarom. Meer kan Sranan. Sa Bouterse no do. Uno sa do in Sranan. 25 mei. Volgers, if we are president, ja, president, ik ben aan het video era, want ik ben hier bepaalde stemmoren ook toen niet. President Chandrika Santoki, jullie president. Te was sanko ta Facebook, na Facebook, na Twitter, na Instagram. Jullie president moest libing. En if de moment kwam mooi tekening voor jou, if je dansie, if je sunny. Het siert een president niet erover te praten. Je hebt instituten die ferry, die go mek nak papieren, die go stroto de man. Maar mek de man uit, mek de libis man feri, sa de feri president. Wat de job sa nga de 16 auto, nga 4 auto, nga 15 motor. Ja to de motor.
Dat you know subtape sa also dape if des man nyang. Dus you know kan go in san say tak Facebook. Met des ma taki teka informatie dati. Wat a communicatie view na nga hercentrum view. Ika yagi de mangwe. Wat de man e communiceren nga volk. Dat you e kon iwan regeren tak Facebook mensen die dingen op Facebook zetten. President jong. Huh? Aso je wat takken gaan volk? Aso je wat communiceren gaan libasan voor Facebook? Misrap dit op Facebook na YouTube toch? En wie vindt dat met dat nonsens? Nee, noem arki me. Maar wie dat was dat verkeerd? Nee, spreek me aan toch? Je takken aan me toch? Jongen, ora santap niveau era. Ora santap niveau era, president. Zo is mijn abif sok toe, jong. Want er zijn zoveel dingen. En we tanlei. En de tramas had lonkong. De mij meku lei moro. De mij meku fur moro. Huh? Zo. Er is een schuld betaald. Van de SLM. Dit moet hoeveel minuten? Oh ja, ik heb een paar minuten dan. Heren. Minister Gijber Singh. Ama pay SLM $650,000. De president die sim lip ji unu mek utaki. Want na Facebook me leest to era president ano giyu. Alle soort informatie dat is drugsgeld is betaald die $650,000. Alle soort sanjeren. Ja, er is geld daar weggehaald. Dus de man zei, heb me naar WeChat. Uno, jere, to send me een sangim komen onderzoek era. Wel, jere, next no pay no, no money voor drugsgeld era. $650,000. Maar niemand heeft, kom, minister Gijber Singh, jong, volgers, smaba man nummer, jong. Miwa bella man, bedanken man. Huh? Je man is $650,000 voor Suriname betaald. Om Surinamers, want het zou meer kosten. Nanga ala der sansa, if abe kisi bata 1 week lang. Ja? If abe kon 1 week lang, isa me monobolasi. Minister Gijber Singh, maar in een verras om te deren, of kan het SLM'ers ontdekking, kan dat directeur nog tak over. Maar butu hanga etera. Dan moet giera minister, kan het door actie bakken. Want de spelers sagwe na Miami, minister, onderzoek. Mino bosse ete, minister. Meka directeur SLM, vertel you, kan na fake news era, mino sabi. Maar mi sabi, mi kiso een mail, of tenminste mino kise, wapakira mi voor Miami, takeren eto a butu hangera. Waarvoor mi a plane saka, zonder afstem naar Miami. Minister, onderzoek. Anders ga je weer een 3 ton moeten betalen. Weet je, en dan gaan ze weer naar de horakisi baka. Dus kan er nou fake news? Minister, informeer. Directeur SLM. Je hebt een mooi gesprek gehad met een paar exporteurs. En je weet, ik heb een paar kiras. Wat ik help ook exporteren een beetje toch. Met brandgroente. Maar je hoeft niet overal te zijn, want er is hier een kusing. Agerstak de ma aina nga mo fotapu. Tereshimi. Mensen, volgers. Te bepaalde smashimi. Ja. De maitron vrouw. Manengere eiton vrouw. Tere manengere shimi. Volgers. De manengere eiton vrouw. Ze zijn zo lief. Mina sab samye duera. Maar mi frede wel. Want alla pirtifiano lafu.
SLM-directeur. Ik heb een verzoek. Kan ik nee, ik ga het in het Nederlands zeggen hoor. Nederlands. Directeur, hij komt in Nederland hè? Ja, klopt. Kunt u die vrachttarieven brengen als Kenia? Voor 1,25 per kilo all in. Want u hebt vergaderd met een paar exporteurs. En ik ga je niet beledigen. Want ik ken u van Kenia. Als ik één naam voor je noem, dan ga je precies weten. AGT Limited. Gaat u onderzoeken, Kenia. Ja? Gaat u onderzoeken. Dan vertelt u een verhaal daar. En een van die parkeerders spreekt je aan. Dus weet je wat je moet doen, SLM-directeur? Breng die vraag naar 1,25 voor die exporteurs, hoor. Dan heb je iets geweldigs gedaan. Toch? En dan hoop ik dat we heel veel kunnen exporteren. En laat geen groente meer terugsturen. Ja? Als KLM en SLM. Want jullie denken dat exporteurs zoveel geld hebben. En dan stuur je tonnen terug. Dan go bring de groente go. Want als je nou verwerking, je nog maar verwerken zijn. Wilfred, de directeur is meneer De Haan. Ja, ja, klopt. Nog bedankt, Wilfred. Meneer De Haan. Wel, ik ben die hen. Ja, meneer De Haan, ik ben hen. Ja. Wanneer u vergadert, moet u niet Surinamers zien als een paar idioten. Want ze weten niet. Ze zijn niet internationaal georiënteerd. Ter uw informatie. Ik zit al 32 jaren in import en export. Ja? Meneer De Haan, meneer Hen spreekt met u. Ja? Dus breng het tarief. Net als Kenia. Want wij betalen daar 1,25 all in. Dat heeft meneer Hen u gezegd. Ja? En als u document wil hebben, meneer De Haan, mijn nummer is bekend. 860-3400. En je kan al die exporteurs die daar zaten. Van mij 3 van ze of 4. Je kan 3 van ze zeker vragen. Ja? Dan gaat meneer De Hen u uitleggen hoor, meneer De Haan. Dan gaat meneer Hen uitleggen, ja? Maar eenmaal dat we over SLM praten. En dan kijk ik richting financiën. Want jullie vallen allemaal op financiën. Alle particuliere, of van elkaar semi-particuliere, dit is mijn werk de woord op de man. De semi-lanti bedrijf. Minister Agaibarsi. En je komt uit Assyrië. Je kan alleen SLM redden. Toch? Eerst zei doe. Agaibarsi. Je hebt preferente en niet-preferente aandelen. Alle Sranan, Lobie SLM. Nou, trots gide Sranan. En je bent Assyrië. Dat je want to experts daarbij. En misap dat de meisje aandelen daarbij. Agaibarsi, Arki. Wie heeft nummer van minister Agaibarsi? Dat kan hem niet bellen maar. Kan ook een kan nummer geven voor minister Agaibarsi. Minister Agaibarsi, dan ga ik het via hier doen. Hier nou. Zeer de aandelen van SLM. Dat heeft Sranan hoor 40, 50, 51%. Dat is er 49%. Dat maakt niet preferente aandelen wat 2 miljoen stuks. Dat is er 20 euro aandeel. Daarvan man bij 10 aandeel, 25 aandeel, dat diaspora schrijft op bij de aandeel. Nou idee hè, minister. Dat kan de kan, leg de man uit zijn nyamonif SLM. Want de was brokken SLM. Ja toch? Dat kan ik naar een facility zien. Na let van doen naar Assyrië. You sap sametaki.
Wanuno in nummer kenki to mino abi nummer moro. Mi lasse volgens mij. Maar ja, informatie van een zijn nummer gimera. Want ik belde altijd via Assyria naar hem. Ja? Dus, minister, ik begrijp zien. Leg het voorstel uit. Je hebt zoveel experteurs. De massa experts. Na Assyria. Gebruik driftding. Mi kan gieden in toe. Dan kan ik de SLM eten. Dan kan ik de seel eten. Dan kan ik de bedrijfsdrift eten. Wanneer zo lang, hoe kan je diaspora money koeren? Make this man bij aandeel in de bedrijf, maar nog voor. Want wat doet Chapras, dat ben je. De Chapras voor de NDP, de man daar APAP, de man daar Perchaluur, de man daar MPS. Lukude na een vergrootglas. Lukude na een vergrootglas. Wat trasan sa miyere? President, miyere taki yoji voeding na een tas scholenproject. Ik vind het een geweldig idee. Maar Rocco is Sranan president. Wanneer sem voerman naar de chaprahas, zat die dat onderzoek aan scholen sani. Want die moet dat beschermen, hij moet mij beschermen, ik moet mijn oom beschermen, en tante moet nicht beschermen, en op tien zijn geboren, en die... Hey, president. A pister mi era sana chomer, bera mi verstaan bos. Wat tanga nou? Mina jere next van scholenproject, van voedingproject. Per alle de money go. Wie beschermt wie? Dan nou je kongen was tassen en scholenproject. Zelfs smoky zijn. Amaf alek maar. Wat tanga nou man jim atot per een pakket money go? 30 of 40 of 15 miljoen? Of nou een man voor Noord ook kiezen? Of nou een man voor Leiden ook kiezen? De sem chaprahas. Zou dat away? Zou een pura minister away? Zelf de chaprahas. Maar kon nou away toe? President, tap na een project, hè? Ik kan tap na een project. Betere. I op een rekenennummer, I onderzoek de ching, na een rekenennummer, de gide een studentenrekenennummer, die lang een bank. Dat wist dat 50 kolo I pot gide ala wiki, de sanyame era. Wat anolijk. Want de format dat de project is, de format de Chaprahas Lobie. We creëren zo'n format. Want de son was een brokko NDP. De man dat het ba. Want de man makes so much money. En plus ook take the money. De semtje praat. De met tego wisranan. Une tek trei moro. Une tek pakket de money. De sans op sang unu. Want precies zo alle 5 jaar. De man manipuleer unu. Stem maar geef je 500. Stem. Misschien na corona zei dat hoor. Misschien aan die keer is dat hoor. Ik heb toch gewoon meegedaan om te kijken wat is mijn denkie. Dan na 100 jaar wat dan zo eten. 100 jaar wat dan zo eten. If you no chara change dat kom. Ook ba. Ook klaar ik ba. Mina gwe. Mina a day van natuur sa chamigo da natuur chamigo. Da chamigo poti wan new scheme baka. Da kademo mo cha change kom. Kademo tromp chi leider. Ha? Wanuna booster me geesti mi kra. Da kadete ko baka mo trom wan leider. Ja bito. Dus da natuur chamigo da mi hoop dat mi kom baka mi kolek. Ela mi kolek wan vrouw. Kademi kari gede maningre. Ay, maar sa natuur. Ala de wan sa, ala sa do. Wat de mate kwa wet,
Een man mag 1 vrouw, no? Maar wie volgt zo aan Sani Baya? Maar goed, ik zie hem te man dat je op 10 vrouw. Dan ben je ook toe. Ja. Vierde de zijn er komen investeerders. Volgens mij heeft Patrick Kuisenhuis allemaal actie aan Sani. Maar voor mij, maar hij vergeet voor actie alla Sani. Gedocumenteerd hoe sabielijk volk. Want hier toch, uit landbouw, dit, dat, alles zo Sani. 45 jaar lang. 45 jaar lang. Yogi. 45 jaar lang. Kan je een volger kan verteren me? Kan je de volgers kan verteren me? Hoe lang VAP? Nanga KTPI, no? Maar goed. LVV, Yogi. Misschien je itakwansa na DNA, no? Tra SD of SD. Je tak over landbouwers. Mensen ook reis. Jullie hebben geen moer gedaan voor landbouw. Jullie hebben geen moer gedaan. Ook voor rijsteel. De 25.000 hectare en de regering. De hele ministerie van LVV. Stel geen moer voor, sorry hoor. Stel geen chocolade mars voor. Puur eigen belang. Mijn ook bang LVV. Mina loer me luru. Mek me kies voor FAO a briefie. Nanga EU over Samap. Samap gelden zijn naar politieke loyalisten gegaan. Yogi onderzoek. Vraag aan jouw minister Yogi. Waar zijn al die waterpomp? Waar zijn al die tractoren? Waar zijn al die visnetten? Waar zijn al die buitenbootmotoren? Laat hij dat onderzoeken. Hij beschermt het aantal van die klootzakkers. Van alle de krofaya saka. De majojojo saka. De sapakara saka. Elke tijd de mekwa speciaal saka. Dat heb tijd de saka mitroen gooi naar Liba de Komoro. Yogi, vraag aan je minister. Waar zijn al die pompen? Kan ik pompen, man, Tjuso? Ga pompen. Laat die dingen een keertje met alle documentatie komen. Waar zijn die dingen van LVV? Want de ene regering praat over landbouwschuur. Cassava fabriek kapot. Cassava gepland, getraind. Alleen maar waste capital. Alleen maar waste. Jullie zijn allemaal short-term thinkers. Zo chat denki man. No one langer denki man mino shit. Tanga no. Uno kotei mi no one bullshit. No one kakalaka sanom kotei mi. Da yo kotaki tak fami fa. Begin make one leis yogi. Desma say kiss de grom. Zij zet de grond. Want ze zei ook bij jou. Die chaprahas. Waarover minister Agaiber zingt. En dat ben Karaman en Tumsi voeren. Maar in geval. Die chaprahas. Ze zijn weer bij jou. En ze komen ook bij jou s'avonds. Ja toch? Kan je met dat fake. Want je loopt bij ministerie van ROGB. Bij Diana Poki, Gogi Walo show. Je dans lambada, maar kogo dans awasa. A piste somo hajo, ibe dape, ibe kan strip dape na somo hajo. Dat wil een landbouwschuur worden. Er is geen visie van landbouw. Uno kan tijmi tak jere no 200 hectare jaso, agro-onderzoek,
we gaan er 50 jongeren geven, 50 maar 2 hectare of 100 jongeren, we gaan ze trainen op zo'n propos of op dit. Dat moet je. Geen gelulverhaal, Yogi. No kan een gelulverhaal, moro. Als Sari 45 jaar onafhankelijkheid, dan wat tantra libisma, dan ben jij het van president op een oil and gas. Jongen, zij zangen uno, jongen. Zot oil and gas, jongen, op. Begin op wat landbouwschool. Oil and gas is dadelijk achterhaald. En dan zit ik wat van een batterij uitba. Tak 20 jaar lang in een charge moro. Awa gij rij. Dan je oil and gas. Peu wat in de day, jongen. Onoblolo voor het regering. Want alles wat de klok slaat, bouwt ze. Alles wat de klok slaat, regering. Show me your motion. Daarvoor hebben mensen Red Suriname gestemd. Ja, tak over rijstil. Hey Yogi, begin tak aan minister fee. Want van mij, Juna, vaste commissievoorzitter van landbouw. Wel, jere no, kom je op boskopu. Mina wa anta pakir af mi, yoshiden, kan die jerek ba. Want je weet toch alles van Saramaka. Tak we organiseren no de. Tak we organiseren Yogi. Taki aluku baka siksimu. Taki aluku baka siksimu. Dan om jou taki, mo make the growers taka ngayu. Dan mo leer denk ba sana contract farming. Dat de man sap om en verdien. If you have a biggie back so, set 200 hectare, give 200 jongeren, sana was koromoro, dan me sorry me motion. No kan een lul verhaal en leg uit naar DNA, dat we lul verhaal. Wat er een lul verhaal zijn converteren? Huh? Dat je bent niet eens met Assis Gayadin. Huh? Want er moet geen rondhout geëxporteerd worden. Ik moet nog Assis. Ik heb nog een zure appel met Assis te schillen. Want we de eerste gaan alles aan van man. Maar ik wil tegen dat rond. Jere. Mina ben de eens toe voor exporteren rondhout. Maar je me kon te met taxani toch Yogi. Dat gedocumenteerd met je. Want mina kusing no be de eens die rondhout. En wat tegen ze de assis al wel let in asani. You sabi tak bijna 45% tot 40% alasani. A wees van udu uitroeja. Joma mek chopstick. Joma mek maskita kandra. Isap da van udu kwa China na India. Isap ome bijproduct meki. 45 jaar lang hebben we geen fucking studie gedaan. Hoeveel keren ben je DNA-lid geworden? Kan je dat vertellen aan mijn volgers? Kan je ook vertellen hoeveel grond en wat je doet? Hoeveel mensen heb je geholpen aan upgraden? Want je houdt ze iedereen dom? Hoeveel mensen hou je dom? Ik ben wel eens hoor. Rondhoud kan wat jullie hebben niets ontwikkeld. Ga rij, teka wagifi, bigi blakka of zij rij, en een Pajero of D-Max of zij rij. Want ze zo bigi gaan doen rij. Want niemand mag jullie zien. De rij gaan alle de houtzaken rij. De gaan komen money uittrouwen. Miljoenen aan dollars. Dus ze gaan die regering van je. Laat ze dingen gaan ontwikkelen. Jullie hebben een Indiaanse ambassade, jullie hebben een Chinese ambassade, want ze doneren zoveel. Maar alleen als je politiek doet en je bent VAP'er of ik ben NDP en ik ga billen likken van de president en ik ga billen likken van de vicepresident, dat ga ik krijgen. Want als ik je bil niet lik, dat kan ik niet krijgen. Ja toch? En als jullie niet met vrouwen slapen, dan kunnen de vrouwen ook niet krijgen.
Want voor alle vrouwen moeten jullie, ze moeten leggen voor jullie. Om ondernemerschap te doen. Dus jullie, te je taxani, onderzoek. Want if rondom nog weer, dat je go verteren, zij je doen aan alle de wees. Alle de miljoen zijn we bronja, dat we sikisma, dat China naar India en make 300 tak product. If you want a lace, make give a lace. If you want samples, make give a samples dat they make naar de afval. Voor de udu te de koti. Apti saksi sera de ne trowege. Meneer Yogi. Meneer Yogi, Jogi, no lul over rondhoud. Want je weet niet waarover je praat. Dus if assist take assist aleti. Want assist abba informatie. Want jullie gaan niet kunnen. Want voor je contact je regel, dan zijn we 50 jaar verder. Dan zijn mijn jongeren nog niet geholpen. Want dadelijk ook op je laude baka, samus go stem baka. Maar look om je lauw naar Saramaka. Mi ou doe propaganda naar Saramaka. Kom. Ik denk je play mafia game naar Saramaka. Kom. Mo sorry sa mo doen naar Saramaka. Die slisi. Ere? De we shisot pakira mo pot tapalees. Teki ay luku. Teki ay luku. Ik heb nog 10 minuten. Goed. Minister Owe. Ja, ik heb de babyface. Lieve man hoor. Hij is lief. Ai. Maar je weet. Wat dat je ook toe. Ik wil. Volgens Motegi. Wist er een Motegi was aan. En het me lee. En het me lee. En daarom meneer blok. Zo me tegen, if kost me manga mi pa mo blokje direct. Maar mag kost me mag tegen me sa mina trobi. En minister heeft goed gehandeld. Mama tegi want to mandape ganga bisun sing. Wat no je wel langa mou. Wat die waarheid Ford Explorer. Want die vet dat je trouw directeur. Minotegi sa wat tegi ete, maar piki wap de di. Maar sami wat tegi wel. A piste go in a campagne, ibesap alamang. Want to maf owe dat pe na ontwatering na ngadema. A piste ube do campagne. Wat de maf mi fu highway. Mi limiteer maar meka go gewoon doe eens aan gewoon. Mi ta kolu kusado do. Maar de minister heeft goed gehandeld. Want je ondernemer. En zei dat wat ik het deed. Omdat de sani van mij zet op zetten was het vast. Maar bij volgere ganga bisosin. Dat je bij cent po klein go. Dat je nak alasan van mijn broko. Minister Owe. Praat met uw mensen daar. Want lanti no man kring berm. Want a vorige regering bopotwan sa highway no na IT ban no volgens meer om een band boko na highway 4, 5, 6 want ik kan het niet meer volgen hoor. Kan je wel volger kan tegen me. Maar in elk geval dat tegen wat ondernemer ama make-up berm fin kotena fese en amai doen op je hustle amai paye belasting fe happy topper ganga bison sing naka yume taki wat mina mati te egom ondernemer zeg maar sabi en be lure you voor de sanisto o 6 ban o mama
Maar goed. En Owei zijn briefje. En als zijn directeur dat het is zo man. Want we zoeken kius review. Want allemaal aan appreciëren zo man. Wie zie. Bakru e potfest say. Trouwens gua pandit. De go. Hey jongen. We siki draper. We siki. Zo die positie. Niemand bij Owei. Een deel, laat me het zeggen. Sorry, Ara. Een deel van Owei velgt alleen maar op posities. Maar niemand kan ontwateren. Niemand kan goede wegen. Maar op Chimpoti boy, ze hebben vergunning. Die hebben we krap alle, want amana mag pot wagita beram. You sas gonna Owei. You ma onderhoud op beram. You chocolade marsju. Alle de man zijn onderhouden berm na highway. You go man. Tapus busikong. You go man onderhoud. Wa oru wet de. Tak ala libis ma mus onderhouden bepalen. You saba wet. Uno sab tak wa wet de. Tak tena strati feste im kring. Ala man. Mi breedhi ganga bison sing nga her ontwateren dat we want toef de man. Mi potu tapa lijst nga foto nga alasan. Ma minister handel falak bu ina to disi. May bak sabi. Mi bere standby fa machibe abrago go broka boysan. If you China airco mi bo draigi. Era? If you China airco in a camera page don me drai airco moro hegi. Abo? If you tak your brokers of ondernemers. Want jullie kunnen ook geen moer 45 jaar dat Sranan sa liba Sranan sa geboren na Sranan e pluter ete. Dat je omdat je politiek mag nou, dat je play karansa, kalaka. Boy, you begi e farakeren is no falo. You begi. Wa inisip sa alama. Ala naman sa stem giyu. Da ulus da manawanika. Golu ko me klakta de na wanika. If a chimpoti maf Owei buru of maneng no hustle. Me sient op Facebook. Heet de man dit op Facebook. Huh? If a man dat not dek unu. Da herret Suriname zou go beloof. Na so. Dus eigenlijk na iteka water boki watra. De guase go trowe. Era ganga bisunsi. A fout say meki. You know sabsma de baka de sanito. You denk dat kwa mai potwan san somar amane actie of amane actie onder. Huh? You know sabi. Ano ala prespe branch na go to era brother. Ano ala presi. Im sabsma de sani. Esma de baka de sanera. Me bigi teguno. En mina frede no wan libisma lek misrefi. Bota kontra sani. Mina frede no wan libisma lek misrefi. I mak sabi. O inesta man sami frede na nature. Nanga mi ma sada libete. The rest. No one libisma, no one fucker. Mina frede. I mak sabi. No one fucker. Want de man zei doet politiek wat aantal dingen. Komt dat voor. Zij zo waardeloos, man. Jullie zijn zo waardeloos. Gayatri Sita. Er is een zekere heer Ramota daar aan de hoofdafdeling. Zeer ondeskundig. Is geen kaas gegeten van mevrouw Gayatri no, Sita no. Weet u,
Daarom moet je niet te veel gestudeerd zijn hoor. Ik weet heel veel over ontwatering. Als je over ontwatering moet praten, ik heb altijd een probleem gehad. Maar je hebt gelijk hoor. Ze weten geen moord van ontwatering. Ik weet niet als die Mohano hoe van ontwatering nog is. Maar allemaal die daar gaan politiek. Politiek. If you saptakie do politiek, le kwa man sen wan sangim tapwang wan page tak mi potwan san koroni tak o chami gwa guruta wel yere no chami gwa guruta fra me dako uit me chari gwa blakata fra u chami gwa guruta fra me dako uit me chari gwa blakata fra fu sap metaki mi tak over ontwatering te passie say horde watra jatap asfalt. Dan asap taka bera mus krabo, mim tak moro. Dayo maf ontwatering. Ganga biso si. Ala de asfalt passie nasap tak yo abi beram schaaf machines. Kan ik ka gi awasa abi kan ik pa cheap money. Ik kan teken uit aan Maxine. Wat dat kost me 2 ton euro te hè? Want jullie weten niets over grondweg en waterbouw. Niets weten jullie. A minister die sabib tjunso. Maar we kieren dadelijk. Want alles. Wat zijn de? Amafleiding moest kiezen. Want hij VAP ondersteunt hoor. Hij heeft VAP veel geld gegeven. Oh, maar nee hoor. Hij heeft maar 5000 gegeven. Dus hij kan wachten. Die ene van leiding. We moeten alles geven aan hem. En die ene van highway. Je moet ook aan hem geven. Ja. Zo ego. Minister, if ano man, badang day gwe. If ino man nga de chapras, dape minister, nuru, in badang, no lobas turu dape, dan me werki tegen. Era minister, wat allemaal trong, directeur, door druk van de aantal VAP'ers. A druk. Minister, mi sabi. In attack taka na true, na fake news, want alles is fake. Lek VP, ano van vastjaar. Hoe kan je opdracht aan het DNA-leden van je geven? Ja, ik ben jongen. Maar goed, misschien B herstelt dat hij. Ik hoop dat Ronnie Brunswijk dat heeft begrepen. Hij moet ook een keertje leren. Maar B is wijs genoeg voor zorgen maar dat hij ook toe. Want je kan niet een DNA lid. Dat wat ik een DNA nou een lieg, nou een dosu. Amman is een praxerie. Ik heb opdracht gegeven, ze moeten stemmen. Ze hebben instructies gehad. Dus if je don't give Sranan dape, dan moet druk qua knop. Lekker vorige regering. Ja toch? Lekker minister Aigaiber Singh Pai. A $650,000. Meneer, no, maar op de mofo. Maar a vorige regering. Pagi hoefdraad. Pagi Ashwin Adin. Ome money. Anogi. Sranan mananga Sranan oma. De pagi de strefi. Zijn we dat vergeten? Minister Aigaiber Singh, hebt u de stukken? Jongen, nou, maar nog een telefoonnummer voor minister Aigaiber Singh. En dan moet ik zoeken. Minister Aigaiber Singh, kan je een keertje de stukken van Ashwin Adin is aan mijn kangen plane, ja? Omen bepai. Hoefdraad vrij omen lezen. Private. Nanga watu. Van de kadesma. Desma sabi dansang ito. De zoet champagne in Abu Dhabi. Vrienden maar ze werkte daar. No, die was straf zetten. Nee, ik weet niet. Opdracht. Bullshit verhaal. Omdat dat idee dat we binnen een tak nek zitten. Je pleit je kree.
Je hebt de duurste champagne gedronken met hoefdraad. Dan nog je rotte je klets. Takudena strondis dit. Dat moet toch eerlijk gezegd worden. Maar nu dat je red Suriname, president. Want je tak je red, maar je rijdt naar 5 auto's. En dat is het probleem voor allemaal. President. Rijd naar een auto, want je bent veilig. Want je bent wat huis aan huis, president. Want je nog kan tak om je met die. Maar dat takke. Dat je en je steekt naar Alasani. Lolobal, ai. Dit is nog een lolobal regering. Dit is nog een lolobal regering. En een bal die naar de chapperhas voor een vorige regering. De man dat hij draait lolobal. Wilfred. Dat na lolobal de man is. Ex-president Amata Kais chekas kakbor. Maar dit is na lolobal. Ano zomaar. President, isap sana a situatie Sranan? Arm, ser arm. President, desmasa sa ugyama boskopu. Yabi arm, ser arm. De yabi rijk, super rijk. Dat na situatie Sranan. En aan dismo tapu wisrana. Nog bedankt. Lobie. Jong, zoals we je dingen zeggen, maar je bent voorzichtig. Je bent voorzichtig. Maar president. No one no demoro. Kom je informatie dat hij. Je hebt ser arm. Dat je hebt arm. Na je hebt rijk. Na je ser rijk no de. No kan een fantasy island verhaal moro. Want libisma no begreep. En te wet taki. Utaka Sranan sa de wayere. No kan de hoog Nederlands lek want to DNA leden. De mij taka Nederlands lek maar wie vertaal Guinness mas aan het begrijp. Als awasang stuka bachelor af de begrijp zou wij tak zo lezen. Dat heb ik al veel gezegd. Ja, en dan moet het er van binnenuit gekeken worden. De situatie van de NV. Wie en wie gaat oplichten. En de nieuwsurfing. En dat heeft het dat niet. En het DNA moet goedkeuren. Internationaal de mij lukuno hè. Nanga dismo tapu. Ishimi na watak next door van NV. Tap bom o sutu. Mi hoop taka bom no sutu. President Balofuno, Koluku. Ik ben lockdown hè. Sa 6 euro jong. Mi kare jong. Mo stress moro. Maar in geval mi bij chips. Ik heb een flesje wijn gekocht. Ik ga wel een sigaar vandaag roken. Ja. Want de president heeft een geweldige toespraak. Het gaat goed gaan. Binnen hoeveel dagen? I don't know. Binnen 200 dagen, no? Baka. Maar goed. Mensen, we zijn aan Lobie. En... Miwataki. Ik wil zeggen, op prettig lockdown 3 dagen. No? Maar kan ik kort maar op, sorry, toch na lockdown kan ik kan lekker niet aan die. Dat was een speciale item. Ja? Ik wil niet beloven.
Maar check later wanneer ik weer live kom. Lobie. We checken bakken. Wie is er aan Chow Chow? Buitenland Chow Chow. Hey, Spanje. Amsterdam. Nederland. Rotterdam. Denemarken. Amerika. En alle mensen van wie is er aan. Lobby Sweetie. Voorzichtig. Moet nog een feest hebben. Sama po polisi. No no bebego. Aya gololi bego. No no bebego. Aya gololi. Aquí no no bebego. Aya gololi. La directiva